Ja, voorlichting in de wijken, in de buurtcentra. Ik mocht daar 5 jaar geleden ook aan meedoen en de ervaringen waren toen, laat ik zeggen, dat er een buitengewoon geringe opkomst was in de barrio's. Dus ik kan mij voorstellen dat we niet overal zijn, maar op 4 plekken, op 4 verschillende avonden. Een keer in Rincon, Playa, Vierkant, Niki Bobo, zeg ik het allemaal goed. Ja, goed. Nou, dat we dat wat meer concentreren, maar dat wordt aangekondigd in de pers. En dat zal er zijn. Wat ook mogelijk is, en dat is misschien interessant voor wat grotere organisaties, de ambtenarij of RCN of grote bedrijven of vakbonden. We kunnen ook uitgenodigd worden om te komen praten. Dan moeten daar niet 2 mensen zitten, dan moet de organisatie wel zorgen dat er, laten we zeggen, 15, 20 mensen minimaal zijn. Maar dan zijn wij ook bereid langs te komen. Dus elke keer als er een vraag is, reageren we in ieder geval. We hebben een eigen initiatief met die flyers, met advertenties. Maar wij reageren ook, misschien niet binnen 5 minuten steeds. Misschien moeten we even vergaderen. Maar overal wordt op gereageerd, overal wordt antwoord op gegeven. Ik lees in de kranten af en toe dat dat een verplichting zou zijn. En waar blijven ze? Het is geen verplichting. De VN kan gevraagd worden om stemmingen te monitoren en de voorlichting. Dat is bijvoorbeeld in 2009 is hier een Needs Assessment Mission van de VN geweest. Dat is dan overigens niet de decolonisatiecommissie van de Verenigde Naties, maar de afdeling die verkiezingen monitort. Political Elections Committee, ik zou het even na moeten kijken. Toen was er een vergelijkbare vraagstelling aan de orde. Ze hebben daarover geadviseerd en daar hebben wij nu ook weer naar gekeken. Van belang is dat de uitkomst van dit referendum eigenlijk alleen binnen Bonaire een gelding heeft. En niet naar buiten. We hoeven het zeg maar niet in onderhandelingen aan Nederland voor te houden. Van kijk eens, wij hebben hier een uitspraak van het volk met het stempel van de VN erop, bij wijze van spreken. Ja, dat is bindend volgens de regels van het zelfbeschikkingsrecht. Dat is hier niet aan de orde. Het is toch sterk een referendum met een interne betekenis. Vinden we dit oké of gaan we zoeken naar andere wegen? Daar is geen noodzaak voor de Verenigde Naties om bij aanwezig te zijn. Is dat een voldoende antwoord? Dus het heeft niet uitgesloten? Nee, achteraf zullen we ze wel informeren over wat er aan de hand is.